Maar die gasten van het huis, die moeten eigenlijk eind van die kant komen. Of die moeten gigantisch... Oh! Daar naartoe, bij geel. Circled zijn. Oh, oh. Oh. Did you see? Did you see? Ja, ik zie ze. Eentje genokt. Ja. Waar is hij dan? Oh, nog. Daar. Heb je hem? I will check, I will check. I will check. Oké, go. Wat niet te ver af. Zullen we even hier blijven, dief? Een mooie overview. Go weer een rondje achter de loods, cirkel ik terug naar jou. Niet schieten. Op. Mark your enemies. Human? Ik zie een drop. Ja, ik ook. Base and finish. Waar? Ja. Ah. Wow! Bij de vuurtoren is er een die. Oké. Human. Nice. Maar dat is hem niet. Wil ik juist op schieten? Vuurtoren moeten we in de gaten houden. Ja. Wat is de lighthouse? Ik heb daar ammo zijn ze. nodig. Bij 5-6. Ze hebben een probleem, hè? They're coming down. Is een marken? Be careful. Heb je ze gemarkt? Nee, ik vind ze niet meer. De laatste keer zag ik ze daar. Ik ben uit. Maar zij ook. Moeten ze opwachten, Lee. Wait them out. We have to go, bro. We have to go. Zone We don't coming. I know, we don't have to go far. They'll be out first. We need to wait on them. Ik zag hem bewegen. Daar komt hij. Daar. Die Stanley. Tweede ook, heb ik geraakt. Ja. Bot hierboven. Knocked. Knocked, ja. Goed zo. Ja, tweede. Dood? Oh, ja, Dood? Nee. dood. Coming finished. Still one left there. Zie je hem niet? Nee. Oh. Hij is gewoon aan het schieten. Dat is een bange maken. Dan moet hij komen. Hij moet I daar think beneden so, het he's not water, coming. volgens mij. I'm scared. Heel kam, heel kam. Hij moet iets. Is hij Ja. ook dood al? Nee. Niet moeten gaan, hè? Ja. Ik zie hem niet. Jij? Nee. Ik moet vandaag een marker krijgen. Playzone. Ja, Playzone dat kill. zal hem zijn. Je gaat killed door de playzone. Oké. Die dudes van de dingen zijn er wel nog steeds, hè? Denk je? Ja. Oh. Ja, oké, toch niet. Yes, wel dan. Wel dan. Misschien waren die dat wel. Not shop. Wat? Nachos?